Pas op, er zit nog een kleine Sinterklaas. Oh nee, de kleine Sinterklaas is weg. Kleine Sinterklaas is alweer weg. Gelukkig. Ik dacht even dat Sinterklaas op jou ging zitten. Maar. Welkom Sinterklaas in de kaden. Ik ga de microfoon aan u geven. En dan is het uw feestje. Gelukkig, hè. Zodat ze nog wat heter waren, hè. Ik was aan het zoeken. Een piek zou me komen halen. Maar hij was kwijtgeraakt. Dus ik liep over de daken waar ik nou precies moest wezen. Maar gelukkig is het allemaal goed gekomen. Zo wat gezellig hier allemaal bij elkaar. Nou heb ik die kinderen allemaal al horen zingen. Ja toch? Ja, maar dan was het de papa's voor niet. En die zijn vroeger ook klein voor mij. Dus nu wil ik wel even de mama van de papa's horen zingen. Ja. Ik ben natuurlijk niet voor niks uit Spanje hier gekomen. Ja. Dus Piet, zet een lied in en laat de mama's en de papa's mee zingen. Mama's en de papa's. Ja, niet van de mama's en de papa's, maar... Ze was nog een beetje opvoeren, de mama's en de papa's. Niet de mama's en de papa's, ja. Gezellig hoor. Zie de maan schijnt door de bomen, Pieter. Ja. Nummer 10. Zie de maan schijnt door de bomen, kennen de ouders wel, hè? Ja, hè, dat kennen ze allemaal wel. Ja. Nummer 10. 1, 2, 3. 1, 2. Als die ouders thuis ook allemaal zo stil zijn, hè kinderen, dan hadden jullie het een stuk makkelijker, hè. Want die papa zei nu maar wat die zeuren altijd, je mag niet en je mag niet dat, hè. Dat doen ze altijd, hè. Heb jij er ook last van? Kom jij eens bij Sinterklaas. Kom maar even op mijn schoot. Jezus, jongen, wat ben je zwaar geworden. Kijk, luister eens. Ik heb gehoord dat jij heel slecht luistert thuis. En dat jij ook nooit je rommel opruimt. Dat klopt ook. En dat jij heel slecht wil eten en heel veel wil kiepen. Ja. En dat de hele klas altijd huiswerk krijgt, behalve jij. Nou, dat ook niet. Dat je er altijd aan het laatst aan begint. En jouw kamertje, dat is pas helemaal verdraaid gezet geworden, hè? Je wil ook schuiven in jouw kamer. Ja. Ja. En jij hebt toch een plank in je kast zitten? Wat? Een plank waar je je kleren op hebt. Ja. Waarom flikker je dan alles op de grond? Je weet het niet, maar Sint weet het wel. Klopt, toch? Ja. Je hebt je niet zo'n grote mond. Thuis lopen te zingen Sinterklaas bestaat niet. Maar dan denk je, moet er wel anders over, hè? Zijn je ouders hier ook? Nee. Nou, dan heb je geluk. Hè? En ga je wel een beetje weten je wens doen?
Oké. Okay. Ja. Zijn hier nou nog kinderen die toevallig jarig zijn? Niemand jarig? Ik heb wel één Piet die jarig is. Piet Jeroen. Ja, nog één. Helemaal uit Barcelona. Dus Piet, we gaan jou even dingen met z'n allen. Lang zal Piet het geleden. Ik heb nog een. Hallo. Ik ben er niet in naam vergeten. Wat zei je? Ik ben je naam vergeten. Wie? Wie? Dat heb je al wat drie keer gezegd. Ik heb gehoord dat jij ook wel eens het laatste woord wil hebben. Dat jij zegt dat het wel is. Ik ben allemaal. Ik heb een enkelband. Mag die verder als hier van ons eten? Helaas niet. We hebben ook jarig, hè? Hoeveel jaar ben je nu geworden? 5. Je wordt nu vandaag, zeg. Jeetje. En heb je mooie cadeautjes gekregen? Wat heb je gekregen? Een muziekdoos? Zo. En dan is het nog niet eens Sinterklaas. Nou, dat doe je al voor niks, hè. Maar we gaan voor jou en voor Zwarte Piet even met z'n allen dingen lang zullen ze leven. 1, 2, 3. Hoe is het met jou? Hallo? Ja, ik sta daar hoor. Oh ja, kijk me aan. Kijk me aan. Hoe is het met jou? Is het leuk met jou? Hoe leuk is het dan? Heel leuk. Nou, ik vind het fijn dat jij het leuk vindt. Heb je nog wat te vertellen? Goed dan. Goed dan. Sinterklaas heeft van jou gehoord dat je nog een moeilijk klaar. Klopt dat? En dan wil je altijd bij mama leggen. Sinterklaas wil dat ook wel. Ik begrijp dat heel goed hoor. Alleen je bent niet blij voor je gezicht, hè. En is mama dan een beetje stil? Goed.
En dan ga je ook beter eten dan dat je God niet te voeten. Ja, dat is hier. Hallo. Hallo. Jij eet ook niet te voeten, hè? Nee, dat moet je wel beter gaan doen. Om te beginnen krijg je van Piet een beetje zekermotor om te oefenen met eten, ja? Haha, dat is wel een lekkerste eruit, hè? En laat me open weg. Dag! Lekker dat ze zo klein zijn. Oh, deze is hier? Echt waar? Waar hebben we dat? Oh! En jullie hebben je schoenen opgezet? Ja! Dat kun je wel vergeten dan, hoor. Dan zing nou eens een loodje dan voor Sinterklaas. Ja, geweldig, geweldig, geweldig. En ziet nog een klein zwarte fietsje, een klein Sinterklaasje daar. Oh, Sinterklaas. Sinterklaas heeft voor u net stand-in. Oh, dat heb ik gezien. Ze heeft op mijn stoel gezeten. Ja, warm, hè? Dat was heel warm. Hallo. Oh ja, Sinterklaas is heel goed. Hallo. Oh, oh. Nee, wat schoon. Wat een mooie meid heb jij. Schitterend. Hoe kom je nou aan? Ik weet het niet meer. Nee, dat is vergeten. Ja hoor, kom gauw een lappie. Ja? Kom gauw een lappie. Hoe oud ben jij nou? En zit jij nog sneller? Ik heb alleen voor dat jij klein bent je kant bent voor water. En een tijdje. Ziet zij zoveel als die eens van de kant af te springen. Wat dat niet? Ja, dat is wel voor de kant op. Ja? Ja. Hebben we gezien? Met je zwem voelt aan, hè? Wat is dat een bakpak. Oh, een bakpak. Oh, dat had een zwem voelt eten. Nee. Ik wil lach om jou, hoor. En ik heb één klein dingetje. Jij kan s'morgens je niet zo goed opschieten. Maar dat komt er, dan loopt je moeder ook steeds te schreeuwen van schiet nou op, schiet nou op. Ja. Ja, wie is je moeder? Is je moeder hier? Zit de klaar, kijk tegen de zon in. Waar is je moeder? Die staat te zwaaien. Is dat de moeder die zegt schiet nou op, schiet nou op? En ze doet zelf alles zo langzaam. Ja, dat komt altijd wat, hè? Ja. Heb je je schoenen al klaargezet? Nog niet. Ik moet er wel gauw je schoenen klaarzetten, dan stopt er wel schieten er wat in. Ja toch, man? Ja, mag je vanavond de schoen klaarzetten, hè? Wat zegt u? Ja, Sinterklaas. Ik vind jou een klein beetje onbeleefd. Moet jij maar eens even met Sinterklaas. Kom maar eens even met Sinterklaas. Zo, dan gaan we eens even met je moeder praten.
Zo. Kom maar even zitten, maar niet zo lang. Nee. Zo. Wat hoor. Geen luidje, schat. Loopt u wel te zeuren tegen dat kind? Ik heb dat seks gekregen. Af en toe. Af en toe. Maar ze schiet het niet op. Ja, ja. Het liet hem straks heel vroeg op. Dat komt jou niet goed uit. Nee. Dan moet je weer blijven liggen. Dan stap je dan natuurlijk niet helemaal in de war raak. Hè? Het liet hem moet ik ook blijven liggen, want er weg moet op. Ja, dan wordt het kind helemaal nerveus van. Kun jij nog een beetje zingen? Nee, nee. Nee, dat dacht ik wel. Dus, het stoep is slecht hoe je kijkt, het is bedankt. Ja. Nee, nog een stoepje. Een stoepje. Een pepernoten. Deze hier ook, ja, die heb ik lang niet gezien. Die heb ik al een jaar niet gezien. Hallo, Frederik. Zie je? Kom, Frederik. Dat is de kaart die zo'n beetje vergeet achterover doet. Hoe heet je het weer? Jij hebt Robby, hè? Hoe dan? Zie je? Die woon je daar. De pap is bij jou. Ik ben een gewone jongen. En ik heb alleen gehoord dat jij soms heel verdrietig kan zijn. En hoe komt dat dan? Hoe komt het dat jij verdrietig kan zijn? Ja, maar hoe komt dat? Hè? Een pleister erop? Ja. Toen worden we eens een pleister op je mond. En wat? Zo'n lief feestje. Vind ik dat leuk dat je even met Sinterklaas wil zitten? Hè? Jij hebt je scooter ook een plaatje, hè? Wat is? Dat heb Pieter weer gestopt? Dit? Je bent even vergeten achter een feestje te gaan. Ja. Denk eens nou, wat heb ik hier voor gestopt? Oh ja. Was lekker. Ga je er morgen weer uit. Moet je nog een pepernootje hebben? Ja, zit er klaar. Oh, dat is een jongen. Hou je je kop gesloten? Zo. Je eigen honden, hè? Dat zie je ook. En waar is er nog meer, lieve pindertjes? Ja, ik zou de Pieter wel weer een liedje willen horen zingen. Vind je niet, kinderen? Ja. Oh, kom maar eens kijken. Naar wie? Ja, naar u. Oh, goed. Dat is goed.
geweldig. Dat was weer heel politiek. Hè? Ik kan iedere keer weer verteld van jullie. Ja. Wat is dat? We staan er zelf op de kloot. Ja. Ik weet er alles van. Zijn jullie nou nog op? Ja. Oké. Is er nou nog een kindje wat eigenlijk een beetje bang is voor Pieter gehad? Niemand? Nee, ik wist het eigenlijk al.